Jelis Bielstra, ik ben 26 jaar. Ik woon in Kalmenpomp. In mijn dagelijks leven bezig met personal training, sportmassage en ik ben werkzaam in de beveiliging. Ik ben bij in de, in de garage waar ik mijn training aan jou. Zowel boksen, circuittraining, krachttraining, eigenlijk mijn hobby's en passies. Ik probeer die over te brengen op andere mensen. Dat je vooruitgang zorgt bij de mensen, dat je zorgt dat mensen er plezier aan hebben, dat je mensen helpen kunnen met bepaalde dingen, zodat je eigenlijk op alle vlakken beter, fitter en lekkerder in je vel komen kunnen. De woorden, ja. Ja, daar kom ik bij. En de meesten gewoon ze was tankst, er net omheen draaien, klap het voet maar in. Eigenlijk wat we jullie heel gewoon vinden, vinden ze in de rest van Nederland vaak toch wel een beetje apart, denk ik. En dat is met sport, lijkt wel zat, denk ik. Het is, klaar. Gewoon even nog aan. En dan doen we dat. En ja, het is soms wat droger als we doen, maar ja, dan moet je even terug in de zien. Ik ga altijd zijn, zoek ooit voor een huisje. En ik zoek boeten Friesland, maar dan wordt het boeten, maar net ergens in Nederland. Ja, Friesland, dat is gewoon in Nederland een plak voor mij. En dan ga je dan voor het net bij. Maar ja, ik ging de prijzen natuurlijk omheen en ik zie wel dat mijn kameraden van mij die kunnen haast net een huis krijgen. En hier ben ik heel net meer krijgen. Dat is een keerbenning, ja, voor een ton meer als dat de keer zit. En dat is wel moeilijk, denk ik, vooral als starter zijnde. Dus ja, als je een huis had, die keer een verkeerpje, dan kun je wel wat anders. Dan heb je wel oerwaarde of iets, maar als je het huis wij willen, of van hier ben ik een keerbenning, dat is net het man. Want er komt misschien één huis te keer. Nou, dan ben je jou 4 jongens die afhankelijk zo stellen die erop reageren. Ja, waar de meeste centen hadden, waar een kroon van hij de mem of zo mij had, die kan instappen. En dan was hard op. Ik is nou zo het werken willen, maar een ton had het voor net verzinnen.